Maar wie kent het wachtwoord van deze man, wat denk ik wel verloren, hè? Hoe heet die? B.E. Geweldig. Ah, deze. Ja? De rest is hier voor. Misschien nog kijken of er een 3 of een 5 is. Ja, nou dat zou wel niet, denk ik, hè? Granny kijkt dus hoe de streep en toen zei ik wat computers beter uitvuilen zien, of die dat computers er deel zetten. Ik denk misschien wel eens keer om te zien wat er nou op zijn schrift staat, dat er nou op staat. Dit is gevaarlijk spul, jongen. Het is een computer die fotsmeten is omdat er helemaal lockdown is, weet je wel? Van zo'n ransomware. Super spannend natuurlijk, hè? Dus kun je van steden haal je. Ik denk altijd dat je zo nice vindt, hè? Dat je niet al je geheim drugs en kartel op het spoor komen of weet ik wat voor gekke dingen meer. Weet je dit ding hier, dit is echt zo interessant. Ik dacht van, ik zit er nog in een adapter wat ik hier ga voor externe schieven. Maar dat is dus net onder water. Ik moet nou op zoek naar een IDE-ondersteuning, zodat ik zien kan wat er op die skief staat. Als eerste ren ik even naar de used products, die zit op de voorstreek. Ah, goeie. Dit was scan. Oh ja. Nou ja, ik ken natuurlijk ook wel wat dingen, misschien tot 50 euro, maar dan vind ik het nog te vol, wist je wel. Dus ik maak gewoon echt even een soort van kringelachtige substantie. Ah, goeie. Een computer. Ik heb geen doel van computers. Ik bel je Bart even, want ik ga nog een computer voor me hier. Die heb ik in hier geschroefd. Maar de vraag is even of er nog een IDE-ondersteuning op zit. Hey Bart, jongen. Yo, what up, yo? Hey, what up, yo? Ik ga een computer voor me, Bart. Maar vreemd me, ja, is dit een goede ondersteuning wel? Maar misschien kun je het zien, maar dan mag ik even zo draaien. Kun je dat zo zien net? Denk je dat het hem wel is? Ja, hè, dit is hem wel, hè? Yes! Yes! Yes, Bart, we gaan hem voor. Maar ja, dit is dus mijn VGA-ondersteuning. Dus ik weet je ook nog niet, maar... Maar wat lukt het toch vanuit? Nou, het mooie is, ik maak hem saai van linien, hè? Want verder heb ik de computer vanzelf net nodig, dus ik neem hem even mee. Tot een beetje. Hoi. Ik heb mijn computer. Ik kan maar even oldschool Wolfenstein 3D doen. Kien fjouwen, Duke Nukem. Come, get some. Geweldig. Ja, een beeldschermpje van de boys hier beneden. Met dank aan uitleganimatie. Verdomd. Windows wordt gestart. De ondersteuning voor Windows XP. Die is er net meer. PC veilig. Winzet! Ik wil echt geduld gaan. Hier doet het. En ik zit nu op de computer van ene... Waar hier een hele map met afbeeldingen. Oh, dit is deze. Hier is de B. Kopie van afbeelding. Kerst, dier, foto kerst. Nou, geweldig. Geweldig. Zo, ik ga maar even hier maken. En ik weet dat ik moet die woorden eruit halen zelf of ik ze er beide op moest kennen. Dit is een voeding wezen en dit is een datading. Dit is die. Ik ga die kabels dus omsluiten zo. Die ik daarin dingen. Ik neem er een besturingssysteem op zit. Dus hier en daar zo. Dan heb je een beetje Dell-line, dat heel netjes, maar klaar. Blazie. Hyper-threading technology, baas, hè? Ja, sorry. Ja, ik zeg wat. Verdomd. Die moet nog van die draaien dan. Hoe benijdt dat nog weer? Windows wordt gestart, dat wel. Ja, dat is administrator. Daar wordt er minder van, maar die ging ik nog net. Oh. Verdomd. Ik heb er wel in, denk ik. Veilige modus, weliswaar. Ja, wisten we het wachtwoord. Wat goed, dus ik ken het gewoon zo. Oh. Nou, hier een jaaropgave, Google Earth, dus de torrent shit op. Loonafrekening. Oh, je loonafrekening. Informatiekaart. Nou, wat voor de rommel. Maar wie kent het wachtwoord van deze man, wat denk ik wel verloren, hè? Hoe heet die? B.E. Wat blij het wees als de meisje, dat is mijn ethical hacker. Super ethical ben ik, jong. Oh, wil ik het niet lachen dan? Ja, zonder wachtwoord. God, daar komt het ook wel weer achter van.
Nou ja, dit was er van leerskwallen van als je een oude computer had, dan was ik gewoon heel leeg maatje. Want ik bedoel, de mensen ook idioten zoals u is. Die de poel wel even een bezinballen. Hé, hey, verdomd. Wat is jij omheen? Ongelooflijk, hè? Super veilig. Binnen 4 minuten hacken we weer de ding. Is dat net zo? Geweldig. Ik ben even aan het browsen geweest op de computer van of wat ik maar is. Ik zie gewoon loonafrekeningen, ID-kaarten, cv's en nou wat eigenlijk wat het meest schokkend vind dat ik gewoon op je computer zit, die ik gewoon zo verdonder blijkbaar, is de medische verklaring van deze persoon. Ja, ik kijk even hier op mijn hand. Deze man had blijkbaar bij een psychiater rond en die had een medische verklaring. En die is gewoon te beschermen op deze computer. Ik ben maar stoppen met het zieken informatie op deze ski, want ik vond het al heftig genoeg. De vraag is nou alleen nog wat ik met deze ski heeft doen. Ik zie het denken van misschien kijk ik maar een wal zo in de rieden, zodat er echt voor de, nou ja, dat er gewoon niks meer van aan te halen is en dat gewoon al deze informatie gewoon weg is, zodat het ieder mij van Trogien kent. Want ik bedoel, ja, mijn ID-kaart, loonstrookjes, oftewel bankrekeningnummer en andere dingen, ja, dat kan voor mij zomaar in je zien. Identiteit kapen. Wat maakt nou met deze ski doen? Wil ik hem echt vergoed uitschakelen, zodat het ieder meer informatie van deze ski heeft kan. Hast een suggestie? Laat me dan weten in de reacties. En dan zei ik, tot de volgende Frieske vlogger. Vond je het leuk? Doe dan toe omheen, was meer zien, abonneer je dan. Tot de volgende keer. Geweldig.